God bless you. God zegen Europe shall be saved. Hallelujah. Let's all stretch our hands to Pastor David, Laat onze handen uitstrekken naar Pastor to his David. beautiful wife. En hij is een prachtige vrouw. Come here up on the platform, come here. And I want to have Chin, Pastor David Zoom, your wife, Pastor Philip Tang, our leaders of Gospel Music Festival En de from andere Myanmar. voorgangers en leiders van het Gospel Music Festival in In Myanmar. fact, I really feel there's a very strong anointing in this Ik place. heb echt gevoeld dat een hele sterke zalving is in deze plaats. And I know in 3 minutes, the kids are, some parents, you have to take up your kids. En over 3 minuten moeten Oké. de ouders hun kinderen ophalen. But we really want to continue a little bit more, and this is what we're going to do. Maar we willen nog even doorgaan en dit is wat we gaan doen. We really would love that the white and the yellow people We willen graag dat de blanke en de gele mensen have communion together. samen avondmaal vieren. It's the power of the blood. Dat is de kracht van het bloed. I believe in the power of communion. Ik geloof in de kracht van het avondmaal. Remember in Old Testament, En herinner het in het Oude they had Testament to put the blood of Jesus over the households. moest het bloed van Jezus over de And no huishoudens. sickness would touch their home. En de ziektes zal een huis No niet destruction aanraken. would touch their home. En er zal geen verwoesting in huis We raken. don't need the blood of animals anymore because Jesus We put his hebben blood. het bloed van dieren niet meer nodig omdat Jezus And het we're bloed going to heeft eat the gegeven. bread. En we gaan het brood Let's eten. remember that Jesus died for us. En herinner je nou dat Jezus gestorven And is voor ons. exchanged the curse into a blessing. En dat hij de vloek heeft verruild voor een zegen. And then afterwards, En daarna, when we celebrated communion together, als we het avondmaal gevierd hebben. and I hope that the white people and the yellow people can do it together, even though some of them they cannot speak En English, ik but hoop dat de blanke en de gele mensen het samen zullen doen. But Ook they al can- spreekt niet iedereen Engels. they understand amen and hallelujah. Maar ze snappen allemaal amen en halleluja. And they understand the blood, they understand the bread. En ze begrijpen het bloed en het brood. And then this is what we want to do. En dit is wat we willen doen. I want to ask Pastor David La, your wife, and the leaders here, Ik wil pastor David La, uw vrouw en de leiders hier. if you together with the ministry team Of jullie samen met het bedieningsteam can just bless our people of Europe. onze mensen in Europa willen zegenen. And some of them, if you're here and you said this message was for me, En soms, voor sommigen hier, als je zegt, hey, deze boodschap was echt voor mij. I don't have vision. Ik heb geen visie. I believe the Lord will open up your eyes Dan geloof ik dat de Heer uw ogen zal openen. so you can start to see. Zodat je begint te zien. Amen. Amen. And I personally would love, En ik persoonlijk zou het geweldig with vinden the other side of the ministry team, om met de andere kant van het ministry team, to also minister over my second home, om ook mijn tweede thuis te bedienen. over the Myanmar people. Over de mensen van Myanmar. So maybe Pastor David La and your team, you guys can stand up here after the Misschien, communion. Pastor David Luij, kan jullie team hier staan na And, het avondmaal. and I will be there on that side with my team. En ik zal daar staan met mijn And team. we would love to minister over the Myanmar people. En we willen graag de mensen van Myanmar And they bedienen. go to minister over the European people. En jullie No, gaan after communion. de Europese mensen bedienen. So, but we first have communion and then you can come up. We gaan eerst avondmaal bedienen en dan ga je naar Let's voren. stretch our hands to this people. Laat ons de handen uitstrekken naar deze mensen. Out of this place, En vanuit deze plaats we just really want to honor. willen we jullie eren. We want to honor you. We willen jullie eren. Your nation have been through so much suffering. Uw land is door zoveel lijden heen gegaan. Christians have been persecuted in many ways. En de christenen zijn vervolgd op vele manieren. But then the Holy Spirit crushed in Maar toen heeft de Heilige Geest dat and start to vernietigd. open up your nation for En the gospel. Hij is begonnen om jullie land te openen voor het evangelie. And we just want to bless you. En willen jullie zegenen. I believe strongly Ik geloof heel sterk that you all dat jullie allemaal will have many open doors the coming season. heel veel open deuren het komende seizoen zullen hebben. Not just for Myanmar, Niet alleen voor Myanmar, but I hear Laos, maar ik hoor ook Laos. I hear Vietnam, Ik hoor Vietnam. I hear Cambodia, Ik hoor Cambodja. I hear China, Ik hoor China. I hear Thailand, Ik hoor Thailand. but I hear Europe, Maar ook Europa I hear Australia, en Australië. I hear America, Ik hoor Amerika. I hear many nations. Ik hoor vele landen. So let's all stretch our hands towards them Dus laten we onze handen uitstrekken naar hun. for the coming 10 minutes. En voor de komende Sorry, 10 seconds. of 10 seconden. Let's just speak heavenly languages and start to bless them. En laten we in hemelse taal hun gaan zegenen. Kiraraba soko doria soko boko daraba. Shekiriri anderia sororobo sondere. Holy Spirit, thank you for your anointing on this couple. Heilige Geest, dank u wel voor uw zalving op dit stel. And I don't do this often. En ik doe het niet vaak. And I want to be obedient to the Lord. En ik wil gehoorzaam zijn aan de Heer.
But Lord, you are the baptizer of fire and Holy Maar Spirit. Heer, u bent de doper in vuur en And heilige I geest. ask you right now, En ik come vraag u please, op dit please, you have moment- to help me in the Spirit. En help mij in de geest. Lord, whatever you have given me, Wat u mij gegeven heeft. you are the baptizer. U bent de doper. You are the one who can give this. U bent degene die dit kan geven. And Lord, I ask you for a fresh En impartation. ik vraag u voor een verse And impartatie. I ask you, Lord, to take some part of the Spirit you have given En me ik for the vraag om een deel nations. van de geest die u mij heeft gegeven voor de landen. Lord, to double it right Om now het te verdubbelen upon their life. op hun levens. In Jesus' mighty In name. Jezus machtige naam. Receive it right now. Ontvang It's het the op dit power moment. of the Holy Spirit. Het is de kracht van de It's Heilige the Geest. power of the Holy Spirit. Het is de kracht van de It's Heilige the Geest. power of the Holy Spirit. Pastor kracht Philip van de Tang, Heilige Geest. I Pastor honor Philip you as a Tang. leader. Ik